Het drama van de eeuw. Pisa, scheve toren, 800.000 bezoekers. Venlo, kapot beeld, no bezoekers, want wij breken het af. Het is inderdaad het drama van de eeuw, daar ben ik direct met je eens. Maar misschien hebben de gebroeders nog een idee, want die zitten vol met ideeën en mooie monumenten. Dus ik denk dat het nog op zijn pootjes terechtkomt. Ik hoop het. Luister, er is maar één man die het verdient en dat is Willy Caron. Ja, lekker postuum, man, dat gaat toch niet opschieten, man. Nee, wie denk jij dan? Ja, nou ja, ik kan wel tignamen noemen, waaronder bijvoorbeeld Doris Tietelaar, maar in ieder geval niet Steven Satijn of niet... mijn naam mag ik zeker niet noemen. Nee. Ja, Schaarpeetje. Heel goed, Dick. Dick, dat wordt hem. Schaar. Schrijf uit, man, die WAA, man, die moeten lekker gewoon, dat is gewoon een paracommerciële instelling. Die moeten gewoon wasknijpertjes maken, de ramen lappen, schoffelen in de tuin. En voor de rest geen reguliere ondernemers dwars zitten. Want dat is wat er gebeurt. We hebben genoeg fietsenhandelaren aan Venlo. Ja, het valt wel op, Dick. Ik heb op mijn iPadje, dan heb ik ze een beetje op een groter schermpje. Ik heb al 3 keer een nieuw schermpje moeten kopen, maar goed. Dick, wat vind jij ervan? Ik vind het fantastisch. Als kunstenaar, ik heb zelden zoveel mooie vrouwen uit Venlo gehad als de laatste jaren. Als je alleen naar Lotte van Beek kijkt, dat ook helemaal weer. Ja, maar rustig aan, Dick. Maar ik zeg je nou eventjes, en ik zeg het alleen tegen jou, maar ook tegen de kijkers thuis. Ze zijn niet alleen prachtig en mooi om te zien, maar ze zijn ook nog